Een prachtige dag uit mijn zinnen en nog eens een keer zinnen. En simmerwarmte. Maar ik nog altijd in die sterke noordoostenwind. Wel, Joen, om 8 uur. Ik denk dat het zo'n 16, 17 graden in het kustgebied is, direct aan zee. En nog zo'n 21 graden verderop de provincie. Een prima temperatuur om even boeten te wijzen. En de zinnen is er nog bij. En er komt een hele mooie ondergang van de zinnen. En dan hebben we het vannacht een temperatuur om bij de 12 of 13 graden heen. Maar de wind blijft sterk in het kustgebied, vrij krachtig of krachtig uit het noordoosten waai. Mensen, morgen een warme dag op de meeste plekken in deze provincie. Ik heb daar mijn zinnen. En we houden het lang droeg, aan het eind van de middag of aan het begin van de junta. Maar ik moet erbij zeggen, staan er gewoon toch wel die buien. We komen ze op tonger, we komen ze op hagel, we komen ze op windsteden. En dus een waarschuwing voor de watersport, maar ik een waarschuwing voor het verkeer. En voor de watersport gewoon om 3 uur in de middag binnenwezen. De wind is ik nog altijd sterk, krachtig in het kust- en watergebied en komt uit noord-noordoost. In de juntijd, in de nacht, ik nog altijd een bui, maar komen ze op tong en hagel en misteten. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Op manje, een waartype, maar toch wel bewolking. Misschien letten we wel een beetje zinnen, maar ik nog een aantal buien en buikjes. En dan de temperatuur op manje. Nou, ik denk zomaar bij de 18 of 19 graden in. En zeggen we dan het tiesje, dan hebben we een droege dag. Waar is je letter op buien, de zinnen erbij en een temperatuur deze dagen zo'n 18 graden. We met de manje, maar weer even in het waarsje.